Goedemiddag, het is 4 uur. Welkom bij Joet. De ijswillen in uw provincie kon Joet echt beginnen. De eerste ijsbaan ging in Iepen en de eerste toertocht op natuurijs is sneun bij Jennewoud. Er wordt al rieden op de Jan Durkspolder, ik al luidt het hier en daar nog Iepen. Er wordt hut werken aan een kluumbregen, maar 8 centimeter ijs nou door de organisatie het Wallon. Nog 2-3 nachten erbij van elke keer 2-3 centimeter, dan zitten we al op 12 als het zaterdag is. Dus ja, daar hoeven we eigenlijk net zo bot om te twijfelen. Bolzet is een van de eerste ijsbanen die Iepen gaat. Westfalen? Oh, dat jouwt niks. Komt wel goed. In top een 12 wie de baan alleen nog van Iepen. Hoe is het om je te rieden? Joen is de eerste kwatterbaanwedstrijd in Nijenlemmer. Mandy wordt het FK Marathon op de IJsselmar rieden. De gevoelstemperatuur is Joet leger als min 6 graden. En dat betekent dat er in de bouw net werken worden mooi. Van een man betiert, het vriest 8 graden, maar het viel als min 14. Daarom word je de bouwvakkers van bouwbedrijf Dijkstra Draaisma in Bolzet binnen Joet. Is het wat u te houden? Nou ja, we staan wat achter het kleed aan. Een beetje een leid en dan kent het een beetje. Maar net te lang. Net te lang, nee. Zo nou dan nemen we de kachel, even een opwarming. We hebben een zeil hebben we hierachter, dus daar kan je over zien. Daarachter zit nog een onder, het gaat helemaal onder het taart. Dat zodra ik je kleer ben, kan ik naar onder het taak in en dan kijk daarmee werkzaamheden van. Steek ik uit de Wienwei en dat is vanavond uit de Wienwei. Een grote brand had van de morgen een wemworkerij in Elslo voor een pad vernield. De brandbrits van de morgen uit op de bopperste verdieping. Brandwacht nu de hele regio waren oproepen om het vuur te bestrijden. Dat wie een hele toer om de pleats uit 1684 een riding tag had. De oorzaak is nog net bekend. Het was boven, op de bovenste verdieping. Wel in de buurt van de schoorsteen, maar niet uit de schoorsteen zelf of zo. Wat denk je nou zelf wat de oorzaak is? Nou, de meterkast zit daar ook vlakbij, dus misschien dat er wel kortsluiting is geweest, ik weet het niet. VVD'er Tom van Maurik wordt waarnemend burgemeester in de gemeente Menamara-Diel. Van Maurik is nu nog wethouder op Vlieland en ik is hij voorzitter van de VVD-fractie in Provinciale Steden. Die functies luidt hij deel. Van Maurik begint op 21 februari in Menamara-Diel. Hij neemt de taken over van burgemeester van Delft. Zij gaat verleden week na 18 jaar met pensioen. Bij het sluiten van het transfermerk is de Heerenveen 3 spelers kwijtrekken. Daryl Janmaat verhuist naar Feyenoord. El Akshaoui en keeper René Oosterhof worden verhierd aan orenclubs. De wie spraken van dat Narsing verkocht worden zou, maar hij bleef. Juste Joen helle hij met het team de hele finale van de KNVB-beker. Er wordt al goed 15 jaar op praat, de heek om Ljouwert. En in maart giet dan lang omlet de Schepper de Groen in. 23 nieuwe bregen, rotondes en viaducten, 110.000 ton aan asfalt en allemaal een lengte van 12 kilometer. Het ben nog maar een paar getallen die de grutte van het verkeersproject onjouwen. De nieuwe heek om Ljouwert, maar de stad beter ontsluiten. Het meeste werk wordt dienen aan de zuidkant van de stad. De grootste verorings binnen bij de Werpsterhoeken. Daar wordt een soort van terp online. Dat is een terp van zometeen een meter of 10, 12 hoog, waarin alle kruisingen van het verkeer zitten en daar zitten vrije kruisingen in. Dus het voordeel is dat je straks een volledig knooppunt hebt zonder verkeerslichten. De nieuwe heek moet eind 2014 klaar wezen. Besieten Joet voor de voedselbank in Ljouwert. Bisschop de Korte Kaamdel om te zien hoe het erom tagiert. De heegste baas van het bisdom Ljouwert-Greens krijgt een roemleiding terug het gebouw. Van hieruit krijgen meer dan 250 huishoudens in de stad 2 keer in de maand een pakket met boodschappen. En dat worden er heel iets meer. De voedselbank moet het benammen hebben van stiepen van particulieren, bedrijven en ook kerken. Ze had het bisdom mooi betellen aan deze auto. En dan ben we daar aan de waarsverwachting. Joen en vannacht is het helder en restig waar. Het vriesten gratis 9 of 10. En morgen op een ei. Een soort zinnen en koud. Het is hoe 4 graden om de 0. Maar het viel volle kouder aan. Wel een gratis min 11. Dus die het een matige eerst ont een eerste wien. En dit weer nijs in het kwad. Meer nijs dadelijk soms 6 uur in Joet. Maar nu is het heer en K-route. Nog een mooie dag verder.